Dit is De Keet, een serie over jongrijnketen in Friesland, waarmee keten als tjerke te worden binnen. 8 afleveringen over keten en haar beziekers, 8 verschillende verhalen. Heel wat binnen ooit een keer de plan komt van de gemeente. Dat ze wat minder keten en hokken minder in het dorp hebben wonen. En dan wonen ze in samenwerking met de jeugd wonen ze dan een jeugdbank opzetten. En dan vragen ze altijd vrijwilligers van wie om dat dan eventueel op te zetten. Nou, in samenwerking met een heel soort vrijwillige ouders en jeugd zelf heb je toen dit jeugdhonk gebouwd. En dat is nu ongeveer 4 jaar hier, denk ik. Eigenlijk hier weer een heel soort jongere jeugd. Maar een jongere jeugd, ja, die hoeft op zich niet te vermaaid zien om ze uit de caravan te houden, want die hebben toch nog geen caravan. En eigenlijk is zo'n jeugdhonk ervoor bedoeld om vooral die caravans net te hebben. En daarbij vinden wij het veel leuker om die doelgroep, zeg maar 16 plus, om die hier in het jeugdhonk te hebben, zeg maar. In eerste instantie weer het mensen van het lijkt me wel leuk om de boel op te zetten en zo. Maar ja, dan ben je 10 keer bezig en dan is het hele hokje zuiver mooi gebouwd. En dan is het wel best wel vol gevoel bij de soort van, god ja, dan wil ik in het bestuur zitten en dan proberen we er wat van te mooi zien. Ik ben vrij getrouwd plaatselijk belang, om mij nog een stel volwassenen en een heel grote groep jongeren van man 18 na te denken over een plak voor de jeugd in Minnesgeer. Om in die zin een plak te bieden voor de band die net in die keten zitten. Of men vond het als een probleem dat banden in caravans en keten zitten, maar eigenlijk weer er net een groot alternatief. Dus plaatselijk belang het eigenlijk om een jong van proberen met een commissie uit te vinden wat er draagvlak en mogelijkheden binnen om hier een jeugdhonk te zetten. Alibi is in principe, dat is op zich een prachtige naam, het is een excuus om ouders te vertellen dat ze vrij weg te west om een herkenbaar plak te hebben waar ze kennen. Het is wel zo dat zonder het alibi de stritten er eigenlijk alleen nog maar weer. Omdat er in die zin voor de jeugd in Minnesgeer een natuurlijke plek winnen. Maar hier dus echt net een plak waar ze zich zelf vieren kon en waar ze zichzelf verantwoordelijkheid verdroegen. Wij zitten ik in een keten gewonnen, maar dat is ooit komen omdat toen wij in die tijd dat wij dan zeg maar sneeuwtje jongens en zo voort woonden, daar weet ik gewoon niks. Of tenminste heel weinig en helemaal bij u in de omgeving in het dorp, zeg maar, wie er niks. En dus ben die keten ontstaan. En toen de gemeente dus ooit kwam met dat idee van, god ja, we willen dat jeugdhonk mooi eens opzetten. En wij konden dus ook compleet zo gaan draaien aan. Hier was iets van, ja, god, dan is er in ieder geval een keuze. Dan kan de jeugd in ieder geval een keuze maken van, ja, we kunnen zelf een keet bouwen. Maar ja, dan is er tenminste een jeugdhonk. Ik ken een kist. Deze opfrisbeurt die we nou zeg maar hebben, die is eigenlijk de reden dat wij merken eigenlijk dat helemaal die jaren in 4 jaar moest dat bestand aan jeugd zitten, maar dat moest je nou ook zitten. Die moesten dus net met een keet bouwen, nou dat is net helemaal slagen, zodat wij dat beschenken. En nou zeggen ik van, ja wat ontbreekt er aan? Je moet net heel het ding vertimmering gaan. Nee, je moet het zien in de omkleding en we hebben dan nou een iPoolbiljet. En we hebben een wandschildering om al je ambitie, ja, wat nou de sfeer van de jeugd, wat ze eigenlijk om vrij, wat ze, nou ja, naar uw mening missen. Nou, het voor mij er al wat begonnen is, dat Renko, een jongen waar ik vroeger wat mee op een maal wou zitten, hè, die benaderde mij of ik hier dat hok wat op kon vrolijken. Want ze wonen wat naar je impulsie aan het geheel. Ik ben er thuis even bezig geweest, even plaatjes op ziekie en even nadenken en dan gewoon je een hele flinke medie pakken. Dan zie je het erop, dus ja, je moet ik een beetje net langer doen. Dit hok heet het alibi en alibi dan denk ik aan een misdaad.
En tegenwoordig heb je nogal volle televisieseries over crime scene en dat soort dingen. Dus dat is vrij actueel en dat vond ik wel mooi aansluiten. En dat was voor mij wel een mooi onderwerp om bepaalde dingen uit te vinden. Muziek is mijn inspiratie wat, hè? Dat is het belangrijkste eigenlijk. Als er muziek bij is, dan vermaak ik me wel. Ik vind soepketen, dat vind ik wel een drama. Het is gewoon, als je een caravan hebt, dan wil ik gelijk al hebben als een tuigdel zijn, zeg maar. Soep tot je kroepen en kleren is en een heleboel. Maar het is gewoon, heeft in eigen maten. Als nou €4 is per weekend en ik is gewoon onbeperkt bier drinken, bij wijze van spreken. Nou, dat is gewoon gezellig. Dit is een alternatief voor u. Omdat is, nou, we hebben al een caravan, dus hebben we dan maar een ploegje. Maar ja, dat dak weer al lek, dus we hebben we naar het dakje zetten. Of tenminste, nog net helemaal. Maar dat dak is nog net helemaal repareerd, dus ik geef weer maar dat af. Wij hebben eerst echt wel onze eigen caravan, zeg maar. En toen we dat jeugd hong nog gewoon in de bouw. Maar ja, als we niks zien doen, dan gingen we hier gewoon zitten, denk ik. Als eerste optie. De feestjes die hier georganiseerd worden, die zijn goed. Ja, als je hier komt is meestal, als je maar een groep komt, is het wel gezellig. Het alcoholprobleem zit met drinkgedrag in die keten. Wat zorgelijk is als het refereert naar hectoliters. Als het even plaatst in de context van de horeca-aangelegenheid die pittige prijzen vregen, dat is een factor. En het beschikbaar hebben van yield is het in de sociale context wel een logische niet, maar het is wel een ondergeschoven kindje wat aandacht betreft. En ik ben het er hartstikke mee eens dat je dat alcoholprobleem aankaarten moet. Alleen dan zeg ik eigenlijk daarbij wel heel nuchter koppel ik tegen zo'n het alcoholgebruik van de volwassenen. Het is een maatschappelijk breed probleem. Het is net een specifiek jeugdprobleem. Van Joen hebben we heropening van het Alibi. En we hebben van Joen van Algroep zo'n karaoke. En ik wil wel zeggen, de sfeer zit er aardig in. Leef uit naar Fred hier. Ja, omdat het verbouwd is, dan denk ik dat ik hier vaker kom.